Ulke van Tsien wie justermiddag je bij de ijsbaan bij 2 vriendjes aan het bootje doet ze in op de granaat stuiten. Nou, hier heb ik hem gevonden. Precies daar. En hoe zag het eruit? Ja, nou, een grote bruine verroeste pijp. Ja. Een beetje. Hoe groot weer er? Zo. We dachten eerst zo'n kogel van de tank en daar de huls van. Dachten we eerst. Ze nemen het 6 kilo zware projectiel mee naar het dorp. Daardoor blikken dat het gaat om een geneemde Duitse brisantgranaat uit de Tweede Wereldoorlog. Die als deze. De politie werd bellen en die halen de explosieve opruimingsdienst van het leger erbij. Dat was wel cool. Die parkeerde dus vlak voor die bom in het gras. En toen hadden een van hun een koffertje achteruit die lege jeep. En die ging dus naar die bom toe met zo'n dokterluisterapparaat. Hoorde die of er nog springstof in zat. Nou, er zat dus nog een heleboel in. Dus ik had wel geluk dat ik nog leefde. Het is ook zo'n ding. Ik denk dat is ook niet zomaar een klein granaatje of zo. Dus ik zag al helemaal beelden voor me van die kindertjes in de oorlogslanden, weet je, zonder benen, zonder armpjes. Ik denk, het had hun ook kunnen overkomen. De EOD had de granaat meenaam en ter ontploffing bracht. En zo rent alles uiteindelijk goed aan. Ik heb wel even nagedacht, ja, wat er allemaal zou kunnen gebeuren. Maar dat is gelukkig net gebeurd. Nee, gelukkig niet. En wat van advies zou nou Jan onoren ben die dus een granaat of zoiets vinden? Vraag eerst aan een ouder, als die in de buurt is, wat het is en of je het mee mag nemen.